Ja, een heel goede avond. We zijn vanavond in Stijn bij Demo Productions en toch ook tegelijkertijd in een tv-studio. We gaan langs bij Vianney de Molen. 2020 is voor het bedrijf zoals Demo Productions, wat normaal van evenementen, feesten en partijen leeft, geen makkelijk jaar. Nee, kun je zeggen. Dat was een heel gek jaar. Hoe heb je het ervaren een beetje? Nou, in het begin denk je, wat gaat er nu gebeuren? Wat overkomt je nu? Hoe gaan we dit overleven? We hebben gelukkig de mindset snel kunnen ombuigen. We hebben gelijk naar de kostenkant gekeken. Ja. Daar flinke keuzes gemaakt, gereduceerd. En toen gaan kijken, wat kan er nog wel? En langzamerhand startte de horeca weer op. Dus de horeca had weer enigszins behoefte. Er waren wat kleine evenementjes. Ja. De GGD is een teststraat begonnen. Daar konden wij gelukkig ook onze rol in spelen als toeleverancier. En daarnaast hebben wij in begin mei deze studio ingericht in Stijn. Ja. Het idee is ook begonnen door een muzikant, die was op zoek naar een studio. Die hebben wij jarenlang door Nederland begeleid. En ik zeg, ja, we hebben een studio. Dus eerst opzet gemaakt hier, nou, met hemelvaart, eerst concert hier gestreamd. Want op zich heb je alle middelen in huis eigenlijk. Ja, hè? daarom, Ja. de spullen stonden er. Helaas stonden ze er, ze hadden eigenlijk buiten de deur moeten zijn. De loods werd niet gebruikt verder. Nee, de spullen werden worden gemaakt, alles werd voorzien van een barcode, een uniek systeem. We hebben een tussenvloer in het magazijn gelegd. Nou, dat werk was allemaal klaar. Wat ga je dan doen? Ja. Nou, de studio was leuk. Nou, van dat optreden kwam het tweede optreden. En van het tweede optreden kwam op een gegeven moment de vraag van CV Maassen van ik ben op zoek naar een ruimte om Sparks bijeenkomst te streamen, want ja, fysiek bij elkaar komen kan niet. Nee. Dat hebben we hier ook in de studio gedaan en dat is een beetje de kick-off geweest van deze setting. In principe kan eigenlijk binnen het kader van 9x7 wat we hier gerealiseerd hebben, kan eigenlijk alles. Een talkshow setting, een band kan hier opnemen, we kunnen livestreamen, we kunnen interactief werken met een stemsysteem mocht dat nodig zijn. Maar we kunnen ook hier de opnames maken, vervolgens editen en daarna uitzenden. Okay. Op een kanaal wat de klant wil. En hadden jullie al die kennis, kunde, materiaal in huis om dit allemaal te doen? Nou, lichtlui, daar snappen we wel wat van, Ja. zou ik maar zeggen. Mag je wel zeggen na 20 jaar. Daarom. Ja. Maar video is natuurlijk een heel ander vakgebied. Je ziet sommige bedrijven in de sector die kiezen ervoor om toch die apparatuur aan te schaffen en zichzelf erin te verdiepen. Dat is een keuze, dat kan. Wij hebben eigenlijk van het begin af aan gezegd, ik zoek liever de samenwerking met een partner waar we voor de coronacrisis ook mee samenwerkten. Waarom? 1, wij hoeven niet te investeren. 2, los van materialen moet je ook een beetje kennis en kunnen hebben. Hoe werkt dit? En heb je het inzicht van hoe je shots kunt maken. Ja. En editen en noem alles maar op. Dat hebben wij niet. En een partner kan voor jou ook werk binnenbrengen. Zowel nu in de studio, maar ook naar de toekomst toe kun je elkaar versterken. Maar door nu kennis hierop te doen in jullie eigen studio met samenwerkingspartners, kun je dadelijk wel in 2021 een klant weer volledig of althans meer ontlasten en ontzorgen eigenlijk. Hè? Absoluut, dat merken wij nu al. Ik verwacht, tenminste klanten wat er nu al uitspreken, kijk, hopelijk gaan we een keer weer terug naar het nieuwe normaal, zoals gezegd wordt. In de tussentijd doen we het hiermee, maar ik verwacht wel in de toekomst dat het wellicht een hybride variant gaat worden na het streamen, / editen, monteren en daarna uitzenden en een live event. Oké, dus je verwacht wel dat het gedeeltelijk een blijvertje zal Ik denk het blijven? wel. Ik denk het wel. Okay. Dus dit is ook iets wat jullie nu aan het ontwikkelen zijn, of het staat al als product, maar niet na corona meteen zullen afschaffen? Nee, absoluut niet. We willen het zelfs uitbreiden. We zitten hier in Stijn. Nogmaals, de ruimte is hier relatief beperkt, maar we hebben een aardige grootte. Ja. Maar in Barend bijvoorbeeld hebben wij een plek liggen. Daar zitten we al sinds vorig jaar daar kantoor en een flexload, zoals reeds bekend. Ja. En daar zijn we ook met tv-werk bezig voor de grote partijen, maar los daarvan hebben we ook een studio ingericht. En is dan 22 op 12, dus daar kun je, en een hoogte van 12 meter, dus daar kun je ook hele andere soorten opnamen doen. En dat kan ook gewoon bij bedrijven in-house, ja. Het hoeft niet op een van jullie locaties te zijn. Nee. We hebben laatst in Zeeland voor het ministerie van Defensie hebben we daar een event gedraaid, op locatie waar zij wilden. Dat kan ook. Feestdagen komen eraan, normaal allemaal Sinterklaasbijeenkomsten, kerstborrels, kan niet doorgaan, maar daar kan deze studio ook deels een oplossing voor brengen. Ja, ook dat is een beetje omdenken van wat kan er dan wel. Nou, we merken dat op dit moment bedrijven hier een boodschap, mensen willen een boodschap verkondigen. En dat kan zijn aan de klant, dat kan zijn aan het personeel. In dit geval, kerst daar een heel goed voorbeeld van. Normaal heb je gezellige kerstborrel of samen zijn met mensen, dat gaat nu niet, maar je kunt wel je boodschap overbrengen. Dat kan door het hier in de studio op te nemen, dat kan door de locatie op te nemen, dat kan ook. Maar je kan een combi zoeken, dus zijn we nu bezig voor een klant waar waarschijnlijk het MT vanuit de studio gaat streamen, boodschap gaat zenden. Ja. Inrichtsverkeer aan deze opzet. Kan ook beide kanten uit, je kan ook interactief werken, deze keer niet. En we gaan bij de klant, bij het bedrijf zelf, gaan we een soort Christmas drive-thru creëren. Okay. Waarbij je na het hostessen
mooi aangekleed het kerstpakket kunnen overhandigen. Ja. En op die manier toch enigszins het kerstgevoel kan overbrengen. Maar wat is jouw gevoel richting de loop van 2021? En dan natuurlijk op jouw gebied, evenementengebied, festivalgebied? Ja, je merkte tot de laatste speech van Rutte dat het beetje weer toenam het werk. Ja, na die laatste speeches was dat gelijk ook weer echt het werk. Ja. Gelukkig nogmaals hebben we alternatieve werkzaamheden gevonden. Ik verwacht wel, kijk, als we daar het voorjaar in gaan, het weer wordt beter. Het vaccin is er waarschijnlijk, de vaccins. Ja. Dan hebben we toch een beetje stille hoop. Misschien sneltesten kunnen Hoogslaas bieden aan kleinere evenementen, want we zitten toch meestal in de kleinere evenementen, dat die wel weer door kunnen gaan. Ja. Zij het hybride, zij het helemaal live, dat wel weer kan. Dus ik heb er wel stille hoop op dat we na de carnaval, die dit jaar natuurlijk niks wordt, dat we na die periode wel door kunnen met kleinschalige evenementen. En dan kunnen we hopelijk weer snel naar wat ik op de achtergrond nu zie, de Hunkemuller Show van volgend jaar. Dat is wel te hopen. Ja. Dat die weer op de agenda komt te staan. Dat is altijd een mooie job om te kunnen doen. Oké. Veel succes. Dankjewel.